Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Je hebt alvast op het bord kunnen zien dat we even gaan lezen in ons eigen Bijbel. Op basisschool De Violier in Schiedam begint elke dag met een kwartiertje lezen. Voor alle leerlingen en hun leerkrachten. En dat is best een stil kwartiertje. Tenminste, zo lijkt het. De kok van het paleis maakte daarom speciaal voor haar iets lekkers klaar. Toen de zuurstofmaskers naar beneden kwamen, ze leken het zelf heel leuk te vinden. Een meisje met zwart lang haar komt binnen. Wat ziet ze er stoer uit? Ik ben nieuw. En te laat, zegt meester Blok. In de hoofden van deze kinderen spelen zich allerlei verhalen af. Ja, ik vind dat wel echt heel erg speciaal. Lezen heeft me iets laten realiseren dat ik dacht van... Oké, maar zo kan het leven dus ook gaan. Dat ik echt dacht van, wauw. Doordat ik Harry Potter ben gaan lezen, ben ik zelf ook geworden wie ik ben. Dat klinkt misschien een heel klein beetje flauw, alleen het is wel echt zo. Dat ik een soort van, ik wil een soort van, dit is Hermeline zijn, maar toch nog zo dom als Ron. Toch heeft niet iedereen elke dag evenveel zin in lezen. Geen zin in. Soms heb ik er wel zin in, maar andere dagen dan denk ik echt, kunnen we niet gewoon gelijk aan de slag gaan, dan zijn we sneller klaar. Ja? Ja. Thuis moet ik elke dag 20 minuten lezen, maar daar heb ik soms nog wel moeite mee, want dat vind ik niet zo heel leuk. Gamen. Of gewoon tv kijken en zo. Dat doe ik liever dan een boek lezen. Ja, met de leestijd zit het hier wel goed. Maar ook in de rest van Nederland wordt dus meer gelezen. Door corona. Dus heel veel mensen en kinderen die gaan het dan lezen omdat ze zich vervelen. Op de lijst van de 100 meest verkochte boeken van afgelopen jaar staan 16 kinderboeken. En dit zijn de opvallendste voor kinderen uit de bovenbouw. Op nummer 6 De Brief voor de Koning. Een Nederlands kinderboek dat al heel lang bestaat en waarvan vorig jaar een grote internationale serie op Netflix kwam. Maar het zou ook zomaar kunnen dat De Brief voor de Koning zo hoog is geëindigd, omdat veel basisscholen het boek hebben aangeschaft. Zo leest deze groep 8 De Brief voor de Koning klassikaal. Ik vind het wel interessant en er komen heel veel spannende stukjes in voor, waar ook veel avontuur in zit. Dus. Misschien als ik het zelf had gelezen, echt helemaal zelf had gelezen, zou ik het fantastisch vinden. Maar elk boek dat we met de klas lezen is dan wel leuk, alleen lijkt me toch leuk om het helemaal zelf te lezen ofzo. Op nummer 37 staat De Waanzinnige Boomhut van 130 verdiepingen. En op nummer 57 staat Het Leven van een Loser kopje onder. Voor de uitleenboeken geldt dat vooral verhalen series populair zijn, zoals Het Leven van een Loser en De Waanzinnige Boomhut. Dus ze hadden een machine uitgevonden, maar die moest onuit gevonden worden. Maar die man die alles onuit kon vinden, was op de achterkant van de maan. Ja, fantasie vind ik heel leuk in de fantasiewereld. En iedereen kan gewoon in zijn eigen fantasie denken en alles is goed. U geeft toch wiskunde? Dat is mijn lievelingsvak. Dat is even zocht Eline.